Sinterklaas had sneuntermidjes in Pieten terug een woord stuurd om mensen die het haar een vensterbank versierd hebben te begroeten. De Sint zelf oer de intocht. We zijn zojuist aangekomen eerst op het gemeentehuis. En wij hadden de kinderen opgeroepen van Damwoude om hun vensterbanken te versieren. En de Pieten gaan dus straks door Damwoude heen om te kijken hoe mooi de vensterbanken versierd zijn. Ik ben natuurlijk blij dat we wel gewoon aan kunnen komen in Damwoude en dat we toch naar de kinderen enigszins kunnen, inderdaad. Sinds sturen Sint Pieten op een paard, maar zocht Sinterklaas zelfs ek naar de vensterbanken. Uiteraard, als wij s'avonds over de daken gaan, dan kijk ik stiekem zo even over het randje. En dan zie ik natuurlijk wel hoe mooi de vensterbanken versierd zijn. De Sint had ook nog een bradskip voor Ben in Den Woord en omkrieten. Ik wil er allereerst zeggen dat jullie allemaal je schoen mogen zetten. Want dat doen we anders ook altijd. Hè? Als ik in Damwoude aankom, dan... Wat zeg je, hoofdpiet? Wij ook Sinterklaas? Ja, jullie ook. Ja, de Pieten mogen ook hun schoen zetten. Ja, voor deze ene keer, hè? Deze ene keer? Ja, omdat jullie het zo goed gedaan hebben allemaal. Dankjewel, Sinterklaas. Ja. Dankjewel, ja. En verder kom ik natuurlijk nog wel langs, hè? Ik luister natuurlijk wel of ze de liedjes goed gezongen hebben. En uiteraard de Pieten als ze hun schoen hebben gezet.